De gemeente Roerdalen bestaat uit 6 kernen: Melik, Herkenbos, Vlodrop, Moffert, Sint-Odiliënberg en Posterholt. En nog niet zo lang geleden had elk dorp ook zijn eigen voetbalclub. Het aantal leden van die clubs leep echter terug en de gemeente Roerdalen was niet langer bereid om 6 complete sportparken in leven te haaien. En dus gingen de clubs noodgedwongen voor het feit dat er misschien wel fusies nodig waren. Vlodrop en Postert wisten elkaar al snel te vinden. De nieuwe voetbalclub Oranje-Blauw ging op het sportpark in Postert voetballen, waardoor het sportpark in Vlodrop is verdwenen. Later gingen nog 2 clubs fuseren. Sint-Odiliënberg en Melik voetballen nu samen op het sportpark in Melik, onder de nieuwe naam FC Roerdalen. Met SNA uit Moffert en SVH uit Herkenbos zijn er nu dus nog 4 voetbalclubs over in de gemeente Roerdalen. Deze week troffen de besturen van die 4 clubs elkaar in Sint-Odiliënberg. Nou, er is wat te vieren. We hebben een jaar of 5 geleden hebben we afgesproken met elkaar dat we veel minder kosten zouden maken in sportparken. We hebben 6 dorpen. Er waren toen 5 sportparken. En de Raad had toen gezegd, we moeten terug van 6 naar 3. Ja, en dat vonden die clubs natuurlijk niet leuk. Maar er waren 5 clubs en die dachten, ja, hoe moeten we tweede neer? En hebben de clubs mij uitgedaagd, die hebben toen gezegd, Jan, als we nu de helft van de kosten, hè, want 3 is de helft van 6. Als we voor de helft van kosten het voor elkaar krijgen, moeten ze allemaal lopen blijven. Toen heb ik gezegd, dat is in de Raad te verdedigen en daar ga ik voor. Ja, en dan biedt gezien, het is gelukt. Er zijn er dus 2 fusies geweest hè, binnen Roerdalen. Ja, de PSV 35 en Vlodrop, die worden al gefuseerd. Maar ook door dit proces zijn ook Melik, Vesta en Sint-Odiliënberg als FC Roerdalen weer gegaan. Dus nu zijn het er nog 4. En die zijn actief op een sportpark. Zijn dat sportparken van de gemeentes? Ze zijn van de gemeente, maar er is ook alles mee afgelopen. Het beheer, het onderhoud, de exploitatie wie de station is, dat doen de club zelf. Hoe bij Walen hebben afgesproken. Als we het over de kantine hebben en zeker over de gebouwen hebben en ze hebben een zware investering, dan mogen ze weer bij ons aankloppen. Maar wat er te vieren is met name, en daar ben ik heel trots op, en ben ik met name op hun trots, ze hebben verantwoordelijkheid genomen. Ze hebben meer gekregen, ze hebben meer gepakt dan er geld voor wordt. Ze hebben er ontzettend veel tijd en energie in gestoken. Ze hebben ook pijn geleden. Ja, en wat is dus schoner als iedereen gelukkig is aan het einde om het dan ook samen te vieren. Nu is het aan de clubs hè, om daar een succes van te maken. Ja, ik heb begrepen dat nu aanstaande zondag in Herkenbos Oranje-Blauw uit Postert en Vlodrop tegen Herkenbos gaan voetballen op een park wat in eigen beheer en exploitatie is. Dus ze zijn de bussen te regelen om vanuit Herkenbos weer veilig in Postert terecht te komen. Tot in de lengte van jaren voetballen mogelijk in Roerdalen. Ik hoop het. Maar nog een keer, dat is ook weer in de clubs.